welkom bij een nieuwe aflevering van Vraag op Straat. Vandaag ga ik de mensen vragen wat ze van de inrichting van de binnenstad van Breda vinden. Ik vind hem heel fijn, in ieder geval. Waarom? Nou, ik woon hier niet ver vandaan, maar ja, het is gewoon alle winkels, alle kroegen zitten dicht bij elkaar. En het is gewoon makkelijk. Eigenlijk wel gezellig. Ik loop heel vaak met, in het weekend met mijn man het wachten op Breda. Dan pakken we altijd de routes en dat vinden wij altijd heel leuk. Dus. En wat vindt u er zo leuk aan? Ja, dan zie je gewoon de andere kant. Veel mensen gaan gewoon alleen naar het centrum. En als je een beetje zo binnendoor allemaal loopt, dat is altijd hartstikke leuk. Zie je veel meer dingen in Breda. Groen vind ik dat ik niet zo heel veel terugzie, nee. Ik kom wel eens in Engeland en hebben ze overal bloembakken en plantenbakken staan en zo. Maar en verder vind ik het vooral die kant op, richting de markt, heel gezellig. Ja. En wat vindt u daar zo gezellig aan? De bestrating is anders dan hier, zo'n kleine steentjes. En ja, veel cafeetjes zitten daar ook. Hè? En met, er staan ook bomen op het plein. Ja. Ja. Gezellig. Ja, waarom? Lekker alles dicht op loopafstand, lekker dicht bij elkaar. Ja, ik vind het ook geweldig. Ik hou van die oude binnensteden en dit ziet er gewoon leuk uit. Ja, wel fijn, want het zit allemaal dicht op elkaar. En je hebt zeg maar de schoenen bij de schoenen en de kleren bij de kleren. Dus dat is wel fijn om dat te lopen, zeg maar. Ja. Heel leuk, ja. En waarom? Nou, de winkels zijn allemaal heel gezellig. Ja. Nou, we gaan vooruit. Want er is telkens innovatie. Dus mensen vinden dat toch wel goed. Ze zien dat er nu weer wordt gebouwd. Ik vind het wel goed ingericht. Daar zo die winkelstraat daar. En dan dit drinkgedeelte. Dus de cafeetjes op andere plek. Dat vind ik wel prima. Ja, ja, eigenlijk ook. Ja. Wel prima. Ik vind Breda sowieso wel gewoon een mooie stad. Mooi ingericht. Als je kijkt naar andere steden en zo. Is dat wel ook gezellig. Dus, ja. En wat hebben jullie misschien nog tips? Hou zo. Niet veel veranderen. Nee, zo lekker houden. Ja. Ja.